maken. Ja, kan je daar ze doen het zelf hoor. Ze doen het zelf. Ja, maar ja, goed, je helpt er een beetje bij. Ik help ze wel een beetje op weg. Kan je daar, wat meer van vertellen? Oh ja, hey. Welke methode je volgt of hoeveel weken? Nou, het duurt 12 weken. En in die 12 weken is het soms wel eens moeilijk om dat natuurlijk daar een geheel van te maken. Maar het lukt goed, ja. Dat gaat prima. Het is denk ik nieuw dat er in plaats van dat ze dus over muziek horen, weet je hoe dat een beetje in elkaar zit, dat ze nu zelf ook kunnen beoefenen. Ja, en is dat voor elke jongere? Dat vind ik zelf wel belangrijk, ja, dat zal ik, vooral in de popmuziek, dat het een beetje omhoog komt nou. Dat daar les in gegeven worden. En daar wil ik wel mijn steentje bijdragen. Ja, en heb jij daar zelf een cursus voor gevolgd? Ja, ik ben er wel een beetje bezig mee, weet je. Dan zijn ze me eigenlijk aan het testen hoe ver dat gaat bij mij. Nou, dat gaat vrij goed. Daar ben ik dus nog mee bezig. Je bent bezig zelf met een cursus? Ja, voordat ik ermee begon had ik nog helemaal, had ik alleen die 20 jaar muziekervaring dus eigenlijk. 20 jaar muziekervaring. En met jongeren? Daar had je geen ervaring. Ja, met jongeren. Nee, ja, goed. Ja, ik ben zelf nog jong, dus. Yes. Ik zie het. Ja, maar had je eerder met jongeren gewerkt op deze manier? Nog nooit, nee. En hoe heb je dan die manier van een popcursus geven, hoe heb je die dan zelf ontwikkeld? Nou, ik heb gewoon gedaan wat ik met mijn bandjes beoefen al 20 jaar. Dat systeem heb ik gewoon elke keer aangehouden. En ik ken dus wel wat instrumenten bespelen, dus je moet natuurlijk ook kunnen leren hoe ze dat moeten doen. Maar dat ging vrij goed en het gaat steeds beter. Je leert steeds meer van bepaalde dingen. Zelf ook ervan. In het lesgeven, weet je wel. Dus de langer je het doet, des te beter het gaat. En denk jij dat het voor alle jongeren mogelijk is? In principe wel, ja. Ja. Ze hoeven niet extra muzikaal te zijn. De motivatie is altijd het belangrijkste, dat ze zelf achter staan, dat ze zelf leuk vinden wat ze doen. Je moet dus niet iemand hebben die eigenlijk dat als een alternatief voor kookles of zo hebt gekozen, weet je wel. Dat komt ook wel voor. Nou, dat vind ik niet zo te gek. Dat is wel na een paar weken komt dat er wel uit, ja. Dat ze toch niet zo'n zin erin hebben. En dat vind ik wel irritant. Ik vind wel, muziek moet je zelf graag willen doen. Muziek spelen. Dat moet je zelf leuk vinden. Ja, dus je zegt... De motivatie. Dus ze moeten wel gemotiveerd zijn. Ja. Anders zijn de prestaties... Niks. En dan kan ik zelf ook niet... Dan word ik zelf ook minder in het lesgeven. Ja, ja. En denk jij dat het een manier is om met jongeren te werken? Dat het... Ja, zeker. Nou, dat is wel gebleken. Hè. Als je in de ronde kijkt, het is nog ineens begonnen. We zijn een uur voordat de voorstelling is. Nou, het blijkt wel dat er veel animo over is. Het wordt steeds drukker. We zijn begonnen met 2 groepen en nu zijn er op het moment 13 groepen die hier optreden vanavond. Dus dat wil wel wat zeggen. Trots. Weer trots, Willem. Ja, een beetje op mezelf. Ja. En ook op, vooral op als we hier vanavond spelen, ben ik zeker trots, ja. Op de leerlingen. Ja. Ik niet, nee. Ik hoop hun ook niet. Want het is gewoon doen, hè. Je moet eigenlijk een doener wezen als je in de muziek wil. Je moet dingen doen en niet te lang bij nadenken. Dus jij bent een... In de zaal staan, die kennen waarschijnlijk helemaal niets, of wel iets, maar dat maakt ook niks uit. Hun doen het hier ook. Staan in de picture en ik vind het wel prima. Heel goed zelfs. En wat doen we met de zenuwen van de jongeren? Het is niets mooier als zenuwen en spanning, dus als je dat kan opkweken, nou, er is niet iets mooiers voor mij dan hoor. Ik denk voor hun ook allemaal. Als je na afloop een interview zou houden, dan gaan ze helemaal uit een bol. Ja, ja, dus je zegt eigenlijk... Spanning is het belangrijkste in het leven. Ook voor muziek? Ook voor muziek, seksueel, alles. Ja. Ja. Is die van... Hij gaat zingen. Ja, zie je, dat bedoel ik dus. Hij biedt het op zich. Waar ik het over heb, de motivatie. Dit is een voorbeeld. Hij biedt het toch zelf aan, man? Hij gaat zingen. Dat is de vorige keer. Hij gaat zingen. Hij wil spelen en zingen eruit. Dus hij zelf. Kijk, we hadden een grandioze tekst gemaakt over de komst van de paus. Goh, grandioze tekst. Ik heb een blaadje mijn huis kunnen geven. Het pooplied, en het was te gek. Het was echt op de punk. Ik heb hem geluisterd. Punk, echt de punk eigenlijk. Hij wordt nog echt een punk. Het is een overloper hoor. Nee, maar, nou, nee. Nou zegt hij dat hij wel wil spelen, maar dat vorige keer ook gezegd, ik ken niet hoor.
Dan had die vanmiddag hadden jullie dat met elkaar, de hele groep, twee zangeressen erbij en een... We waren er al die weken niet bij, dus... We hebben de tekst nog helemaal niet, man. Die tekst die we nou hebben, die komt helemaal niet. Gewoon 22 teksten uitleggen, waar hebben ze het zelf al verteld, hè? De mogelijkheid bestaat voor mensen die dat ook willen om hier voor het podium een groepsfoto te laten maken. Niet op het podium, maar gewoon hier voor het podium. Leuke ansenering, leuke herinnering voor later. Ja, in de tussentijd gaan wij ons even beraden en om 8 uur zal het evenement losbarsten. Tot straks. Bezig zijn met muziek en dat soort van zaken. Wat vind je ervan? Ik vind dat heel prima werk. Ik heb ook zelf mede het initiatief genomen om het voor elkaar te krijgen. Het slaat aan. Het is natuurlijk weer heel wat anders dan de clubjes kleien en dat soort toestanden. En het blijkt gewoon dat mensen, zijn natuurlijk altijd vooral jongeren met muziek bezig. Maar vaak in een passieve manier. En nu hebben wij, denken we, een manier gevonden om jongeren actief met muziek erbij te laten gaan. En het slaat aan, dat blijkt wel. We zijn begonnen met 2 groepen en nu zijn we met 13 groepen. En wie weet waar we vorig jaar mee zitten. Op dit moment geen dubbeltje, maar we zijn bezig. We hebben een aparte stichting opgericht om op die manier ook een rechtspersoon te hebben die financiën kan beheren en subsidie aan kan vragen. En we hopen dat dat lukt, maar dat kan nog wel een jaar duren voordat echt wat van binnen komt. Ja, rommeltjes van muziekhandelaartjes die we kennen en we zitten zelf allemaal in de muziek en we hebben wat afgestaan en we hebben zelf wat gebouwd enzovoort enzovoort. Maar ja, het zijn mensen die niet gewend zijn om instrumenten te spelen. Dus die moeten degelijk instrumenten hebben, anders gaat alles zo stuk. En we doen dus ook niks anders dan constant boel repareren. En iedereen uit zwarte potjes wat bij elkaar schrapen. En we vinden daarnaast gewoon, we vinden het een vorm van onderwijs. Daarom noemen we het ook popcursus. En onderwijs moet gratis zijn, dus we vragen geen deelnamegeld van deelnemers. Ja. Er komt dus niks binnen. Ja, popinstrumentarium is het belangrijkste. Klein PA'tje, klein studiootje. Dat zou wel heel ver zijn. Het uiteindelijke doel is een soort van eigen ruimte. Een eigen gebouw met 2-3 ruimtes waarin tegelijkertijd een popcursus kan plaatsvinden. En dan kan je ook activiteiten uit gaan breiden. Want muziek heeft zoveel combinaties naar diverse terreinen. Theater, video enzovoort. Plus dat popmuziek natuurlijk heel veel te maken heeft met elektronica, elektrotechniek, allemaal technische aspecten die mensen heel interessant vinden, maar niks van af weten. En dat kan je ook allemaal in cursussen gaan verpakken. Maar daar moet je de mensen voor hebben, daar moet je de apparatuur voor hebben. Want alleen maar een stenseltje uitdelen van sowieso zit in elkaar, heeft geen zin. Vinden de mensen niet leuk, vind ik zelf ook niet leuk. Ja, cursus PA-techniek, cursus studiotechniek, spelen op een elektrische gitaar. Maar hoe werkt zo'n ding? Dat weet niemand. Nou, dat soort dingen uitleggen, dat soort dingen in een cursus verwerken. Dat zou heel goed kunnen en daar is echt wel belangstelling voor. Als ik jou hoor praten, is het een soort van reactie. Want het is gewoon, we gaan de arbeidsprojecten, ook met de stand. Ja, mede. Ik denk dat daar heel goed binnen past. Maar ja, het is op zich zo allround. Kijk, we doen het nou voor jongeren en voor werkloze jongeren aan de ene kant, maar ook voor mensen die op school zitten. Maar je zou het ook met bejaarden kunnen doen, bij wijze van spreken. Dan misschien geen popmuziek, een ander soort muziek, maar gewoon het actief bezig zijn met muziek is denk ik iets wat belangrijk is op dit moment. Zeker als je ziet wat er alleen maar in commerciële circuits gebeurt. Nou ja, waar ik nou niet zo kapot van ben en waar je mensen echt mee doodgooit. En dat weer overvoeren met muziekexpressen, privés en andere boulevardrommel. Op deze manier kan je via de muziek ook nog andere dingen bereiken dan alleen mensen actief met muziek bezig zijn. Maar ook eens nalaten denken. Wat denk je wat het betekent om zo'n
denk dat het heel veel betekent. Ik denk dat het onder andere betekent dat als ze hier bijvoorbeeld volgende week, Mick Jagger dan niet, want dat kunnen we niet meer betalen natuurlijk, maar een popgroep zien staan van enige landelijke bekendheid. Dat ze denken van ja, ik heb er ook gestaan en ik kan ook gitaar spelen. En dat daardoor dat contact van het publiek en de groep die optreedt ook groter is geworden. En de belangstelling en de interesse wat dieper is van de mensen die naar de muziek luisteren. Hartelijk welkom hier bij jullie allemaal, want iedereen is vanavond even belangrijk. Ik heb de mensen van de pers in ieder geval niet meer uit te leggen hoe belangrijk dit is voor onze jeugd in Eimond en omstreken. Ik hoop dat ze weer een prima artikel schrijven. Ik zal het niet te lang maken, want jullie hebben erg lang gewacht. Ik hoop dat de Case Kids zich in ieder geval al een beetje klaarmaken om naar het podium te komen. En de Case Kids hebben in 12 weken tijd, in 12 keer, een nummer voorbereid die ze graag jullie willen laten horen. De groepsleider van de Case Kids, daar zal het waarschijnlijk over gaan. Beter bekend in Beverwijk en Europa als onze Case. Zij brengen, dat is Bas, Richard, Michel, José, Charlie en Miriam. Brengen te samen het nummer de Disco Freaks. Mag ik juist voor deze groep die als eerste de spit moet afbijten een verschrikkelijk hard applaus. Thank you.